begin gewoon bij de groenten, want dat vind ik altijd de meest... dat is ook de makkelijkste, hè? Kijk hoor, dat hebben de komkommers. Gaat hier nog ergens puntpaprika? Die? Bij de Albert Heijn supermarkt in Ljouwert weer een plastic attack. Mensen gaan te boodschapje en kunnen dan boeten de winkel besjen hoe volle onnodig plastic ze mooi naam hebben. Ja, vooral bij groente en fruit, appels of koekjes die dan 3 keer in verpakking zitten. Dat is denk ik 1 keer ook genoeg. Ja, einfach die dingen. Ja, een schande eigenlijk gewoon. Maar het ligt aan ons allemaal zelf, hè? Niet aan de Albert Heijn, want wij kopen het met z'n allen. En de Albert Heijn en de Jumbo en wie dan ook vinden dat heel fijn. En wij willen met z'n allen mooie groene verse groentes hebben. Maar en ik heb het ook wel eens gevraagd waarom dat dan is. Ja, dan blijft het mooie lange groen of rood en dat willen we natuurlijk. En anders kopen we het gewoon niet. Dus het ligt echt, ik vind de discussie ligt bij de consument zelf en niet bij de overheid of wat dan ook. De manager van Albert Heijn, die het zelfs net voor de camera wil, die stiep het actie. We hebben wel toestemming gekregen van de manager van de Albert Heijn hier. En hij vindt het natuurlijk ook goed als er meer bewustzijn voor ons staat dat hier zoveel plastic is. En ja, want hij is dan misschien ook geen voorstander van. Die is dan koekjes, die zijn dan in een plastic straal. Alle klanten kunnen haar oerstallig plastic efterlitten bij de winkel. Nou, wij willen het plastic vooral hier op 1 punt verzamelen, dat je echt kan zien hoeveel plastic er is, wat aanvalt op 1 dag als alle mensen boodschappen gaan doen. Want als iedereen thuis is, dan heb je daar misschien al heel veel plastic. Maar bij een enkele persoon is het toch niet zoveel als alle mensen dat samen op 1 punt verzamelen. Want dan zie je echt, wow, dat is echt superveel plasticverpakking wat je hier in de winkelkarretjes ziet.